Bom-vini, bom simang, feliz de luna, bom-vindo em outra edição de Nakasco Agent, episódio número 106. Nós temos um par de dias sem conversar através de Nakasco Agent. Para mim que agradecido por estar em sintonia de AUE, mas share cubo se botar para WhatsApp, o link do programa de AUE se botar para Facebook, provavelmente vou lá aqui para minha page, a foto mirando e para Go Cultura su page. Se tudo gosta bom, vou portar mirando também para page de Agent similar. Pero se você quer desejar, se você desejar de aqui para YouTube, vou visitar minha YouTube page Agent 297. E aqui não vou poder subscribe, se você não subscribe ainda, para você por aqui para YouTube e aportar bolo preferado de maneira aqui. É televidente no canal 23, nós está live dia 5 de setembro, vivo direto for the W Manor. Nós estamos mirando programa que eu gravar dia 5 de setembro, pero pensando que estou mirando agora aqui, você que nós está live via Facebook e via YouTube. Contato com o Turene, me espero que o Turene está bom. Depois de fim de semana tremendo, que nós por fim uma obra teatral amiga não para sempre, nós agradecidos Turene para comentário não para apoio receber para apoio mandar para todos não que estava até presente em Casa e Cultura. Hope danke para vossa presença em Casa e Cultura. Nós estamos contentos que nós apresentar obra teatral aqui. E nós estamos waxi, nós por complacer que todos não está pedindo repetição. E na todos não está mandando comentários que quizás nós temos que Corsou, Bonaire, quizás Holanda. Tremendo ideia para nós exportar talento, exportar nos obras teatral também para outra isla, para ser nós por intercambiar cultura, para intercambiar nos habilidade criativa, nos habilidade artístico. E me quero felicitar, estão que estava parte junto comigo em obra teatral aqui, toda atriz, actor que forma parte, também felicitar Farita Leidens, que a produzir obra aqui, dirigir-nos para apresentar tremendo obra. E naturalmente estão que estava parte de G, para bem. E nós estamos vai waque obra, hope danke por sua presença. Agora nós temos programa hope interessante. Nós também conversar agora de gerência tangível, de objeto não com nós está com segundo opinião não diferente, tem melhor maneira para nos vai com material não objeto não histórico de caso aqui. E se você tem perguntas, se você tem comentário, acorda-me sempre, vou pôr um comentário, vou perguntar no live video, para assim nos por assim nos invitado pergunta, fazer comentário não que nós tem. O meu invitado para mim invitado segundo mim, que também papo holandês, e na turma guest não, me tenta pensar como me preparar, me guest não, me viewer não, o programa de áudio sobre nunca a me vivo na Holanda. Claro, mas há escola, mas há opleiding na holandês, waar nunca mais pratiquei, mas nem está. Dus me preparar boso de awo, que se pergunta não, ou comentário não, que me quer hasi na me invitado, se me empurra ele na holandês, me está assim na inglês, mas spreek af com necaba, que ele também conversar comigo, em holandês sim, me te quer bosto turco tá mirando, tá compreender holandês, pero em maneira que a mim também comunicar, também tá melting pot quizás de palavras em inglês ou de holandês. Estava o que number acaba de me invitado de AUE para estar na Aruba com sua vakantie, pero dentro sua vakantie ela decidiu que toch wel está disposto para compartilhar seu conhecimento, para compartilhar sua expertise com os não que está interessado de lezing especial que também dá na Jarangsong na Universidade de Aruba. E me quero agradecer a nossa amiga Yolanda Richardson e também Thais Franken, que a recomendar-nos altamente para nós conversar com o invitado de AUE, com o meneer Frank Kloppert. Hoe is het, Frank? Welkom bij Nakasco Ed. Zoals we in het Nederlands zeggen, is het thuis met Ed. Hoe is het met je? Hoppiebol. Oh! Je begint in het papiament, heel goed. Ja, dat moet wel een klein beetje, maar mijn papiament is beperkt. Maar je weet toch een paar woorden in het papiament. Ja. Ik wist dat niet, dat heb ik niet gevraagd voor het programma. Nee. Blij om je hier te krijgen, om voor ons een beetje te praten over je expertise, mustache. Frank, als je er conosci un tiki kaba con mustache. Bij Manna. Bij Kabobala. Dus vandaag zullen we een beetje praten over het conserveren van objecten, historische objecten, een andere perspectief om dat te doen. Je bent op vakantie op het eiland. Ja. Niet je eerste keer op het eiland? Nee, ik ben voor de 4e keer op het eiland sinds 2000.
Sinds 2000, oké. We zullen een beetje over dat Ja. na een paar vragen erover hebben. Wie is, voor mijn kijkers die niet weten wie Frank Kloppert is, in een nutshell, als je kunt het even aan mijn kijkers zeggen, wie is Frank Kloppert? Als je het professioneel hebt, dan ben ik op dit moment manager bij het European Conservation Center. Dat is een faciliteit, een commercieel bedrijf voor het bewaren van erfgoed. Ik doe dit beroep al, en dat is conserveringsprojecten sinds 1996. Ik ben ooit bij het Museum Volkenkunde in Leiden begonnen. Heb toen, zoals ik zei, een koksopleiding gedaan na mijn studie geschiedenis. Maar ik moest even geld verdienen. Ik ben bij het Museum Volkenkunde werken voor een paar maanden. En mijn toenmalige werkgever is een commercieel bedrijf begonnen in preserveringsprojecten. En hij belde me op van, wil je een project voor mij doen voor een half jaar? En ik had op- en afbaantjes als kok. Ik denk, nou even een half jaar leuk werken met oude objecten. En dat was in 1997. And the rest was history. En de rest was history, ja. Maar je passie was altijd koken? Of was het geschiedenis? Of? Ja, nou ja, ik heb dus geschiedenis gestudeerd, omdat ik geïnteresseerd ben in geschiedenis. En, maar ik vond als studie het te academisch. En toen dacht ik wil toch iets met mijn hoofd en mijn handen. En dat was koken. En wanneer werd je blootgesteld aan Arubaanse, Antilliaanse cultuur, zodat je een beetje nieuwsgierig werd over de geschiedenis en cultuur van deze eilanden? Ja, toen ik in 1990 in Leiden kwam wonen, was in een studentenflat in Leiden. En daar wonen Arubaanse mensen, waaronder Jolanda Richardson. En dat was mijn eerste keer directe contact met de Antilliaanse, Arubaanse cultuur. Wij hebben veel nachtelijke gesprekken gehad over zeer veel onderwerpen. Ik moet zeggen ook heel veel diversity onderwerpen. Altijd heel prettig contact met haar gehad. Zij heeft ervoor gekozen om terug te gaan naar Aruba. En ik heb zoveel over gehoord en ook de kring van mensen daaromheen over de Antillen en Aruba. Ik denk van ik wil het een keertje zien om zelf te ervaren. Dat is dus in 2000 geweest. Oké, dat was je eerste keer op alleen maar Aruba? Of nee, ik had toen vrienden bezocht op Curaçao. Haar zus ging daar toen trouwen. Dus ik heb ook nog een Antilliaanse bruiloft op Curaçao meegemaakt. Dat was erg leuk. En toen ben ik doorgevlogen naar Aruba. Wat is die ene ding die je echt nieuwsgierig maakte van de Arubaanse cultuur of Antilliaanse cultuur? Nee, maar omdat je met mensen bevriend raakt, dan wil je hun achtergrond leren kennen. Okay. En in Nederland is dat makkelijk om op de fiets te stappen, of weet ik wel wat, en te gaan bezoeken. Het is altijd leuk om te zien waar mensen vandaan komen. Aruba en Curaçao zijn wat verder. Maar dat was de drive. En de drive was ook wel dat ik gewoon een nieuwsgierigheid heb. En ik vind een mengcultuur zeer interessant. Ja. Maar ik had er heel veel over gehoord. Maar over iets horen is iets anders dan het ervaren. En wat ik zei, we hebben ook veel gesprekken over diversity en zo gehad in Nederland. En hier is een andere situatie. En hier ben ik naartoe gekomen. En hier ben ik een keertje een minderheid geweest. En zo. Dat vond ik heel erg interessant en verrijkend voor mij om mee te maken. Eén ding is verschillende verhalen te horen. En één ding is het echt reëel. You experience it in person. Ja. Wat was het grootste verschil als je het vergelijkt met de verhalen die je hoorde? En you experience it in person op de eilanden? Het grootste verschil. Was er een verschil? Ja, er was een verschil. En dan, dat was niet per se het onderwerp van vanavond. Maar als je het over diversity hebt. En ik heb een beeld
over hoe er wordt gekeken naar Nederland en hoe het in Nederland gaat. En om het hier te ervaren, ik schrok er eigenlijk van hoeveel, hoe moet ik het zeggen, hoeveel het een issue was hier zo op de eilanden. Oké. Ja. Mensen van verschillende afkomsten. Ja. Maar dat is geen discriminatie, want het is gewoon zo dat in Nederland is het echt een onderwerp en een gesprek. En hier is het niet, maar ik merkte het dus wel duidelijk. En tussen de 2 eilanden, Curaçao en Aruba, was er voor jou een groot verschil? Ja, omdat er zit Curaçao is voor Nederlanders makkelijker. En dat heb ik gehoord, maar dat heb ik ook zo ervaren. Het is wat groter. Als je als eerste keer daar komt en ook het eerste beeld hebt, dan is er qua cultuur wat meer te doen op dan op Curaçao. De mensen zijn af en toe wat chagrijniger op Curaçao. Dus Curaçao vind ik een hele mooie kant aan zitten. En dan ervaar je op Aruba. En Aruba vind ik meer acquired taste. Je moet Aruba leren kennen. Ik ben niet standaard toerist. Ik ben niet per se van de high-rise en een tochtje op een bananenboot gaan doen. Dan ben je aan de andere kant. En daar is het niet zo zichtbaar wat er interessant is. Dus dat moet je ervaren wat interessant is. En ik ben er wel 4 keer, nu voor de 4e keer teruggekomen. Want kennelijk is er wat interessants hier zo. Ja. Ik dacht dat dit niet jouw vakantie was. Want je zei voor het programma dat dit je vakantie is. Ja. Ik dacht dat het echt een werkbezoek is. Ja. Want als zij die CG van je naam zien, dan zien ze een conservation expert. Ja. En woensdag heb je een belangrijke lezing bij de Universiteit van Aruba. Ja. En die gaat over conservation. Ja. Dus waarom vind jij het zo belangrijk voor die bewustwording en voor die to share your knowledge, to share your expertise? Waarom is het zo belangrijk voor jou? Ja, dat zijn 2 redenen. Gewoon intrinsiek, zoals jou ook al vertelde. We zijn een commercieel bedrijf in conservering en ECC, het bewaren, het opslaan van erfgoedcollecties voor andere partijen, voor andere instellingen. Maar wel met een grote gedrevenheid en een hart voor de zaak. En doordat je commercieel bent en op zoveel projecten hebt gezeten, in mijn helicon-tijd bij zoveel verschillende instellingen ben geweest. In kastelen, in archieven, Paleis op de Dam, weet ik wel wat. Elke keer weer in een andere omgeving, met andere leermomenten, andere industrieën. Een archeologische dienst of een archief of een museum is iets anders. En je verzamelt ervaringen en die proberen we te bundelen in het ECC. Zodat we een overkoepelend erfgoedfaciliteit zijn. En we hebben wel een unieke manier gevonden. We hebben een unieke blik erop. En we hebben een holistische blik hoe je er mee omgaan. En dat wil ik graag uitdragen. En dat kan in Nederland. Ik vind dat leuk om in Nederland te doen. Maar toen ik hier de mogelijkheid kreeg om dit op Aruba te doen. Dus ik was van de zomer in gesprek met Jolanda. En ik was enthousiast over ons nieuwe gebouw aan het vertellen. Ons nieuwe duurzame collectiecentrum voor erfgoedopslag. Meestal als ik over praat ben ik zeer, zeer enthousiast. En die vonk sloeg op haar over. Ook die gedrevenheid en de motivatie erachter. Dat ze zei van, ja, maar kan je dit verhaal niet voor ons doen? En dat vond ik en dat sloeg bij mij meteen aan. Want ik denk dat ik een goed verhaal heb. En ik denk dat ik ook een goed verhaal voor Aruba heb. Omdat we een bepaalde invalshoek hebben. Hoe je het kan aanpakken. Die op meerdere plekken op de wereld toepasbaar is. Eén ding die we niet hadden voor het programma was dat er is een grote groep op het eiland die nog steeds op zoek is om een manier te krijgen om ons verhaal en om ons geschiedenis beter te vertellen. We are constantly looking for what is our identity? Asking the question, what is our identity? En ik denk dat deze objecten, these objects that you consider to be heritage,
they can help us tell our story. They can help us as locals know our story better. Van wat je hebt gezien, 2000, dat was je eerste keer op het eiland. Dit is je 4e keer. Ja. What are we doing? Wat zijn we goed aan het doen en wat kunnen we beter doen when it comes to protecting heritage and promoting these objects? Mijn ervaring en dus vanaf 2000 is dat het waarderen van materieel erfgoed, want dat is mijn business, conserveren. Het is het materieel erfgoed. Wat hebben we voortgebracht? Wat moeten we bewaren? Daarmee komt het verhaal. Maar het verhaal is niet mijn ding. Maar ik ben natuurlijk wel een consument van het verhaal als ik hier als gast op het eiland ben. Nu ben ik je vraag kwijt. What do you see on the island? Wat zie je? Ja. Dat we goed doen? Goed doen. Misschien doen we niks goed. Of wat kunnen we beter doen op het eiland? Als we praten over conservatie van. Ja. Ik merkte de vorige keer bijvoorbeeld bij de goudmijn op het eiland dat alles nog open en bloot ligt. Het is niet beschermd. En veel mensen, ook in Nederland, ook in Europa, denken dat het altijd om kunst gaat en om waardevolle objecten, financieel waardevolle objecten, dat heritage is of dat cultureel erfgoed is. Terwijl ik denk, ja, maar de identiteit van het eiland zit in het verhaal, zit in de industrie. Waarom zijn hier mensen naartoe gekomen? Waarom zijn mensen naartoe gebracht? Dat zit in dat eenvoudige karretje wat daar in de schacht onder de grond zit. En dat vond ik, op dat moment ervaarde ik daarvan van bewaar dat beter. Bewaar dat deel het verhaal. Want als dat deel van het verhaal weg is, althans de materiële resten ervan, dan is het ook weg. Ja, dan kan je replica's gaan maken, maar ik vind het als ik erfgoed wil ervaren, wil ik the real thing zien. Een filmpje kan ik op YouTube kijken. Daar hoef ik niet voor naar Aruba te komen. Ik wil naar Aruba komen om Aruba te beleven. En Aruba's verhaal. En het verhaal bestaat voor mij uit die hele interessante identiteit met die verschillende culturele opbouw. Ik vind het ook al fantastisch om niet naar een supermarkt te gaan, namelijk met al die dingen erin. Maar dat zit ook in de geschiedenis. En dat zit in de geschiedenis industrieel erfgoed. Maar het zit ook gewoon in het leven hier zo. In de muziek en wat daarvan is overgebleven aan materieel erfgoed. Platen, muziekinstrumenten, et cetera. Carnaval weet ik. Er wordt zoveel moois geproduceerd en zo. Dat is ook allemaal niet. Dat is ook de vraag altijd met cultureel erfgoed. Hè? Wat gaan we bewaren en wat wil de toekomst hebben? Maar als je het kwijt bent, ben je het kwijt. Dus dat moet wel een gewogen beslissing zijn. En ik zit nog steeds aan de kant waar het beter kan, is van, ik denk dat hier toch best veel in de loop der tijd verloren is gegaan, omdat op dat moment de waarde niet is erkend van wat dat kan bijdragen aan het verhaal, het materiële erfgoed. Vandaag ben je naar het Nationaal Archief gegaan. Ja. Je had een afspraak bij het Nationaal Archief. Ja. Je kreeg een rondleiding en je had gezien wat ze in het Nationaal Archief hebben. Had je al een paar ideeën hoe zij het beter kunnen doen? Of gewoon misschien meer duurzaam? Zoals ik merk, ook als ik hier mensen ontmoet uit de erfgoedsector. En dat kunnen professionals zijn en dat kunnen vrijwilligers zijn. Maar de mensen die het doen, zijn er met een drive mee bezig. Mm-hmm. Dus wat is er goed hier zo? Is dat de mensen die zich ermee bezighouden het serieus nemen, het vooruit willen brengen, ervoor willen zorgen dat het erfgoed op een goede manier wordt behouden. Dus dat is wat ook bij mijn motivatie is natuurlijk. Als ik een klein steentje kan bijdragen aan het verhaal door een goede richting ergens in te doen, dan is het om die mensen te ondersteunen. En ja, eigenlijk vond ik het, dat klinkt ook weer zo denigrerend, meevallen. Er is gewoon een redelijk goede ruimte waar
een deel van het archief staat opgeslagen. En er staat een deel van in een loods in het klimaat van wat er ook buiten is. En dat is minder goed. En waar we ook in de rest van de tijd ook nog op terugkomen, is het duurzaamheidsverhaal. De ruimte die klimatologisch ook oké is. Daar staan hele dure machines voor te draaien en energie te verbruiken om dat klimaat goed te houden. Nou, ik las in die description van je verhaal dat een van die duurzame oplossingen misschien is om een depot so you're gonna build a depot without really using the usual way of conditioning the space, without really using air conditioning. Would that option work in Aruba, where it feels sometimes like an oven? Would it work on the island to preserve videotapes, documents, audio tapes, etc.? What would your suggestion be? Ik stel altijd een 3-stappen raket voor. Je kan nu al beginnen organiseren, schoonmaken, goede verpakkingen doen en zo, voordat je nog weer die stap maakt naar andere klimatisering en zo. Dan de tweede stap is inderdaad stappen ondernemen om eigenlijk voorbereid om voor de toekomst naar zo'n systeem te gaan. En wat erfgoed vooral nodig heeft, is stabiliteit. Als je het over klimaat spreekt. Er zijn natuurlijk veel meer invloeden op de achteruitgang van erfgoed. Wij gebruiken de 10 schadefactoren, de 10 Agents of Deterioration van de CCI uit Canada. Het is veiligheid, goed hanteren, beestjes, et cetera. Dus die zijn er ook allemaal. Maar we hebben het nu even over klimaat. Ons principe is, ons beroep is het bewaren van erfgoed. Dat is iets anders dan het neerzetten van een gebouw. Wij zetten een gebouw neer omdat we die nodig hebben om het erfgoed te bewaren. Dus je ziet ook in andere depotgebouwen of collectiecentra in Nederland, die worden neergezet door bouwers van gebouwen. En wij zijn professionals uit de conservation industry die een omgeving nodig hebben en dat is een gebouw. En zo zijn we op een oplossing gekomen. Dat heet pauzebox, waarbij we het hoogst haalbare binnenklimaat halen zonder inderdaad energie-input. Okay. En dat is gewoon op basis van physics, natuurkunde. Alleen in Nederland hebben we het voordeel dat we een bodemtemperatuur hebben van, als je er niks aan verstoort, van 14 graden. Dus we hebben een koeltebron daar zo die wij kunnen gebruiken. En ik ben ook erg hard in mijn hoofd aan het nadenken van, dat gebeurt meestal in je hoofd, maar hoe kan je een passief systeem, wat voor een passief systeem kan je in dit soort zones gebruiken, waar je geen natuurlijke koelbron hebt om het passieve systeem te doen. En dan kijk ik al rond, maar ik kom hier geen oplossingen brengen. Ik kom van, als je iets box-in-box doet, dan heb je al, oftewel een depotruimte in een andere ruimte. Dus je hebt een bestaand gebouw waar je een depotruimte inbouwt. Maar daaromheen is dus een spouw, is lucht. En dan heb je al een barrière tussen de buitenwereld, tussen de directe zoninschijning, tussen de opwarming. Dus je kan al allemaal stapjes ondernemen die al beter zijn. Je sluit ook al de passaatwind uit, de corrosieve wind uit en dat et cetera. En dan ben ik nog op zoek naar hoe kan je nou die extra koeling krijgen. Want 2 elementen van de achteruitgang van je objecten is verkeerde temperatuur en verkeerde luchtvochtigheid. Die moet je allebei onder controle hebben. En dan zijn er dingen, als ik rondkijk, die nog in ontwikkeling zijn. En die zijn nog niet perfect. Maar je hebt deep sea water cooling. Ja. Je hebt koelschorstenen waarbij je verneveling van water in een schoorsteen doet. Waardoor je brengt een luchtstroom op gang. Waardoor je koele lucht door of onder of langs je depotruimte kan laten stromen. Daarnaast heb je hier
duurzame energiebronnen. Jullie hebben de Passatwind, jullie hebben de zon. Ik probeer zoveel mogelijk low-tech te denken. Maar soms heb je tech nodig. Dus je kan ook nog eens een keertje een koelsysteem, een low-tech koelsysteem bedenken op basis van duurzame energiebronnen en zo. Weet je, ik zat een uur te denken, want voor het programma alweer had je het over die pauzebox. Ja. That's what it's called, right? Ja, Pauzebox. ja. En ik dacht, oké, so how are we gonna do it in Aruba? Ja. Nou, maar nu dat je het zegt, Ja. maakt me denken aan... ik herinner me aan een gebouw die in Curaçao staat. En die heet de Mongi Maduro Museum, Mongi Maduro Library. Oké. En ik stuur je een foto na het programma. Ja. En die library zit ondergrond, dus underground. Ja. Ik weet niet precies welk technologies gebruiken we, maar we zijn daarin gegaan. And it was something out of this world that we've not seen before on the islands. Ja. To conserve that collection that this person has collected throughout so many years. Ja. And it was built like that for a reason. And the reason is sustainable usage of energy. Ja. And to conserve, to really protect this collection. Ja. So it is possible. Ja. I'm gonna send you, ik stuur je een paar foto's van. Maar ik vind dat interessant, want in Nederland en ook, je moet kijken naar die 10 schadefactoren. Hè? En eentje is water en flooding. En jullie hebben hurricanes hier zo. Dus wij zitten ook in een nieuwe gebouw, zitten in de polder. Dus wij denken zeker niet onder de grond. Wij denken juist iets boven de grond. Want we willen die anderen uitsluiten. Die flooding. Dus het is... je moet een goede site kiezen waar het is. Ik vind het een interessant idee. Want ik zit aan te denken van, waar hou je die koelte nu vandaan? En ik weet ook niet hoe diep de warmte hier gaat op het eiland. Dat weet ik ook niet. Nee. Als we het hebben over... Ik vond het ook interessant dat je zegt dat jullie model een commerciële model is. Want normaliter... Ja. Als je het over entities zoals Nationaal Archief hebt of Nationaal Bibliotheek, etc. Usually they depend on subsidies from the government. En ik vind dit heel interessant. Dat je een economisch model hebt. En we zijn innoverend, hè? Maar al de innovatie doen wij ook zelf. Dat doen we ook niet met subsidies en zo. Dus dat principe van de pauzebox, en ik ga nog zo meteen ook op het KEEP-concept, het gebouwconcept hebben. We doen het allemaal zelf. Op basis van een economisch model. Ja, in principe op een onafhankelijk manier. Dus you don't depend on the state to fund your... Nee. Maar om dit te doen heb je ook misschien private people to invest nodig? We zijn dus bezig met een nieuw gebouw. Daar zitten inderdaad investeerders achter. Maar op deze locatie waar we nu zitten... zit geen vreemd geld achter, laat ik het zo zeggen. Oké. Nee. Als men meer wilt weten over jullie depot of wat jullie doen, wat is de website? Hebben jullie een website? We hebben een website. Website is www.ecc-dcg.com. Oké. European Conservation Center en is onderdeel van de Dutch Conservation Group. Interesting. Dus je hebt wat je zei, je hebt de pauzebox, maar we hebben op basis van, en dat is het depotconcept, het duurzame depotconcept. Maar daaromheen hebben we een op procedures ingericht gebouw ontworpen. En we hebben het eenmalig ontworpen, maar we hebben het ontwerp ook reproduceerbaar gemaakt. Dat je alle processen rond het bewaren van erfgoed
ook weer efficiënt en duurzaam kan doen. Maar dus zelfs ontwerp. Dus als we nog een ECC gaan maken, dan kunnen we weer hetzelfde basisontwerp gebruiken. Het hoeft weer niet allemaal opnieuw. Dat zie je ook in de erfgoedsector. Elke keer als er een nieuw depotgebouw of een collectiecentrum wordt gedaan, wordt het vanaf het begin gedaan. En waarom doe je dat? Als jij een auto gaat kopen, ga je ook niet elke keer helemaal vanaf begin beginnen. Tuurlijk. Er zijn modellen. Ja. En dus we zien toch wel veel, in die zin geldverspilling, dat alles steeds opnieuw wordt gedaan. Nou, het is duidelijk dat deze objecten heel belangrijk zijn. Nou, misschien zijn veel van die kijkers die hebben misschien historische objecten thuis. Ja. Wat zou je beste advies zijn om... breng ze naar ECC en sla ze bij ons op. Dat lijkt me het beste. Zet ze op pauzestand in de pauzebox. Want volgens mij is the tradition that people want to throw these things away also. Ja, ik denk dat ik heb het wel geleerd. Ik ben begonnen in de musea. Dan kom je in een depot. En dan had je toen nog je wit katoenen handschoentjes. Die zijn nu al verboden hoor. Wit katoenen handschoentjes zijn helemaal niet goed. Maar erfgoed is ook om van te genieten, te leren en te gebruiken. Dus wij hebben één mooi voorbeeld is, en dan zou ik op jouw vraag ingaan, maar een van onze eerste projecten was voor de bibliotheek Het Geheim van de Portugees-Israëlische Synagoge in Amsterdam. En we hebben nu een aantal banken van ze staan die altijd voor in de snogen worden gebruikt, die daar heel erg lang hebben gestaan. Maar nu staan ze bij ons het hele jaar in de pauzebox. Behalve met de hoge feestdagen die er weer aan zitten te komen. Dan gaan ze voor 2 weken terug. Oké. Terug naar de synagoge. En zijn hoge feestdagen weer om. Dan gaan ze weer in de pauzebox op de pauzestand. Ja. Dus dat is een hele manier. Ook, je kan op verschillende manieren met erfgoed omgaan. Je hoeft het niet op te sluiten. Je kan processen vertragen. Dus ook met je eigen collecties kan je processen vertragen door ze netjes op te bergen. Een paar barrières. Ik bedoel, een vitrinekast is al een barrière. Maar wat mensen precies thuis moeten doen, daar heb ik niet per se kant-en-klaar. How do you make a person enthusiastic about? Because I don't think that's your job. I mean, to make people enthusiastic about heritage, etc. But how do you think we can make more people more enthusiastic and more interested in our historical objects, our tangible heritage? Hoe maak je mensen... Ik weet niet. In Nederland heb je altijd programma's en het gaat om inclusiviteit en et cetera. Er moet een interne drive zijn voor mensen die het al interessant vinden. Mensen die het niet interessant vinden, die krijg je niet naar binnen gesleurd met programma's. Je kan het bij educatie gebruiken. Natuurlijk prima klaslokalen. Maar het gaat erop voor... als de mensen geïnteresseerd zijn, en je kan natuurlijk ook met klassen, als je het niet laat zien, als je mensen niet laat proeven, dan weten ze ook niet wat het is en wat er is. Dus je moet die tastbare dingen hebben om het ook te leren te appreciëren, zo'n collectie. En erfgoed, ik doe eventjes de makkelijke 3-scheiding. Museale objecten en verzamelobjecten, archieven, bibliotheken en archeologische collecties. In Nederland, ik weet dat het in Aruba niet zo is, maar ze proberen wel de letter van de wet te volgen. Soms moet het gewoon van de wet. Archieven moeten bewaard worden. Archeologische objecten moeten bewaard worden en geconserveerd worden. En dat is natuurlijk ook nog een traject wat voor Aruba open ligt, is van... hoe gaan we om met de wetgeving? Maken we een erfgoedwet? Maken we een archiefwet, et cetera? En als er iemand is, een van die kijkers die geïnteresseerd is om verder misschien een studie te doen of een opleiding te doen, maybe they want to continue in your steps. Ja. What would your best advice be? To continue in your steps would be to follow een kokopleiding. Ja, precies. Want ik heb dus niet een geëigend pad. Want ik kan hele dingen gevaarlijk zeggen, maar als je de geëigende paden gaat doen,
Wij bij Helicon ECC kunnen heel goed out of the box denken. Okay. Dan kijk je ook naar andere industrieën. Je kijkt naar materialen die al bij de voedingsindustrie zijn gebruikt. Want die mogen jij niet vergiftigen. Maar als het voor de voedingsindustrie is het ook wel meestal goed voor je cultureel erfgoed. Je boxes en weet ik wel wat. Je hebt bestrijding van schimmels en beestjes. Dan kijk je naar IPM-projecten. Je kijkt naar, wij gebruiken medische apparatuur om dingen te meten in de lucht en zo. Ik ben nu op zoek naar een locatiemanager voor ECC. En ik heb de vacature juist heel breed opgezet. Ik wil iemand hebben met de juiste instelling, met de juiste drive. Okay. En het vak kan je wel leren. Dus als je zegt van, wat moet ik doen? Die vraag wil ik eigenlijk niet beantwoorden. Mensen moeten de juiste drive hebben. Okay. Ze moeten dit interessant vinden en ze moeten dit willen doen. En het vak van conserveren is als je het plat slaat. Want als ik in een archief ben, dan komen natuurlijk de archivarissen en die zeggen, oh, dit is zo interessant. Dan zeg ik, ja, maar voor mij is het cellulose en inkt. Want dat is conserveren. Ja. En natuurlijk, iedereen die in onze industrie werkt, vindt het ook interessant. Ik heb de mooiste dingen voor mij in mijn hand gehad. Natuurlijk is dat verhaal. Maar het is een verhaal van organiseren en conserveren is natuurkunde, scheikunde, organiseren. Oké, we gaan even een commerciële pauze nemen. Nos sabay tumong break urato. Manemo bisao danki nesnan ko mandando mensaje ta poniendo comentario. Manemo bisao me tabay bruja mi holandês como inglês em outra, pero hope interessante tudo lo que Frank está compartiendo conosco. Ora que nós bem back, nós também conversar de lezing quello tin Jarangsong Awo na Universidade de Aruba. Pa esnan ko ta hope interessar para escuchar mais de lo que tem para compartilhar, mais de conhecimento que tem para compartilhar. Solo vai haya mais informação. Ora que nós bem back. Die lezing hoop interessante aqui. Por atender a lezing personal of por atender via een Zoom call. Dus het wordt ook beschikbaar gemaakt via Zoom, toch? Oké. Nós lo vai donar o link. Diz aqui, não sei se flyer aparecer para screen cabo, pero ora que nós bem back. There you go. Por tomar contato com a Universidade de Aruba. Jarangsong Awo, 7 de setembro, de 7 para 8 de mei. Den aula de Universidade de Aruba e via Zoom. Dus por comunicar com a Universidade de Aruba, passando por aí link por atender essa aqui, ou por ter presente na Universidade de Aruba. Por hora que nós vim back, nós vamos conversar aqui de Kiko por espera durante a lezing aqui do Nardo de Frank Kloppert. No vai no caminho, Jesus está back. Nos quer recordar também, by the way, danke para seguir em sintonia. Nos quer recordar também que o Go Cultura Foundation já desde 2 ou 3 semanas acaba a anunciar que aqui nós está continuar com o Prêmio Nacional Criollo de Ouro. Vou por baixo a página de Go Cultura, vou baixar o link para por nominar a pessoa que segundo ABOL merece de receber Prêmio Nacional Criollo de Ouro, um prêmio que está otorgado
na persona nang baluarte nang cultural que dedica na vida na desarrollo cultural de nos isla, porta un cantante, un músico, un compositor, promotor cultural, poeta, bailarín, etc. Un persona que está bem voor de disciplina de arte escénico, performing arts, pasina nos por laga nos gente nang sinti, nos baluarte nang cultural que nanta guardo valorar, tanto que nanta na vida e nos está agradeciendo para nang aporte na desarrollo cultural de nos isla. Pues Premio Nacional Criollo de Oro e año aqui su de 2 edición, está guardo entregar fin de año aqui na una persona, of 2 personas, of un grupo que es un con más nominación haya. Público general por nominar a persona que nanta pensa que merece de haya. El premio aqui, por visitar la página de Go Cultura de Facebook, por haya el link. Si vos deseas para me mandar el link via WhatsApp, just mandame un message na 569-5442 para por nominar cuánto persona que boquear, por nominar cuánto grupo que boquear, pero sí me cierta una persona que dedica su vida larga na desarrollo cultural de Aruba. Premio Nacional Criollo de Oro, que año aqui está otorgado, este é second annual de Premio Nacional aqui. Não sei se eu conversar com o invitado de AUE, prometo que nós vamos ter commercial break, mas bisa franco que nós vamos papo tiki de lezing, que vai ter um lugar de Aransong Awo, para recordar-me também para nós conversar de um tópico específico, qual me também conversar com ele, mas deze apresentatie van woensdag. Wat kunt men eigenlijk verwachten van deze presentatie bij de Universiteit van Aruba? Dat ik mijn verhaal kom doen. En dat ik hoop dat door de visie die wij hebben op erfgoedbehoud, ja, dat er misschien een paar zaadjes kunnen worden geplant. Dat de manier van denken, de manier van aanpakken, de bereikbaarheid van een aantal zaken, dat men dat hier ook kan gaan toepassen. Dus dat zou ik heel mooi vinden. De denktrand van gemotiveerd je erfgoed bewaren. Daar goede afspraken over maken. De afspraken nakomen. En dan het pad kiezen van preventieve conservering en low-tech oplossingen bedenken om het bewaren en behouden van je erfgoed volhoudbaar te maken. Ik heb de term volhoudbaar geleerd van de architect van ons pand is een Zuid-Afrikaan. Het Afrikaanse woord voor duurzaam is volhoudbaar. En dat vind ik een hele mooie term, want je moet het beter dan duurzaam. Je moet het vol kunnen houden om je erfgoed te kunnen bewaren. En dat is wat wij willen nastreven. We willen dat je je erfgoed bewaart, maar dat je het ook vol kan houden. Want het bewaren van erfgoed is nou eenmaal een lange taak. Het is niet alleen voor morgen. Je wilt ook 25 jaar, 50 jaar en langer doen. Dus het verhaal wat ik ga houden is van wees bewust van je motivatie. Wil je het doen, dan zijn er gewoon een aantal consequenties van. Maar je kan een pad kiezen wat ook haalbaar is. En volhoudbaar. Deze lezing is voor iedereen die geïnteresseerd is. Ja. Liefhebbers, et cetera. Ook die professionelen die in de business van conserveren en conservatie zitten. Ja. Maar voor wie is het echt gewoon onmisbaar? Voor wie is het gewoon heel belangrijk om het bij te wonen? Ik denk dat inderdaad de professionals uit de verschillende instellingen belangrijk is. Maar ik denk dat het ook beleidsmakers ervan zouden kunnen profiteren om erbij te zijn. Oké. Want je moet het samen doen. Want ja, alleen een wil vanuit de industrie is niet genoeg. Er moet ook een wil zijn uit de politiek en de regering en de funding van zaken. Oké. Je had het ook net over instellingen, dus collectiecentrum. Kun je me een beetje vertellen wat het idee is van dat? In Nederland heb je gezien dat vroeger, ik ga eventjes terug naar de musea, dat hun collectie werd bewaard in de kelder of op zolder. En dan ging het wel goed of dat ging er niet goed, want die
de kelder liep eens onder en dan had je schimmelexplosie, et cetera. Toen is men gaan kijken naar, maar het hoeft helemaal niet in het museumgebouw te zijn. We kunnen het ook ergens anders gewoon een depot neerzetten. Dus die stap is gemaakt, eind jaren 80, in de jaren 90. En toen is men maar gaan denken, maar kunnen we dat dan niet samen gaan doen? Want dat is efficiënter. En toen zijn instellingen met elkaar dat soort dingen, dat soort centra gaan neerzetten. Wij hebben de volgende stap genomen. Wij faciliteren het voor jullie. Daardoor wordt het ook makkelijker om die stap te doen. Ja. Besteed het fysiek collectiebeheer aan ons uit. We weten, jullie mensen uit de erfgoedsector, jullie musea, archieven, archeologische diensten, jullie zijn al gericht op je publiek, op je tentoonstellingen, op het inhoudelijke verhaal. Vaak, ook in Nederland, is beheer en behoud een beetje het stiefkind dat is ons beroep, daar zijn we goed in. Als je het organiseert op één plek met één beheerorganisatie, gebruik maakt van dezelfde conserveringsruimte, dezelfde raadpleegruimte, dezelfde onderzoeksruimte. Je kan allemaal aparte depots hebben, dat maakt niet uit. Maar dan maak je het veel efficiënter om voor het deel dat je moet bewaren in de levenscyclus van het erfgoed. De levenscyclus van erfgoed is het bewaren, conserveren en dan weer benutten, tentoonstellingen en zo. Als je dat bewaardeelte samen organiseert, dan heb je ook gewoon een lager kostenplaatje. Tuurlijk, oké. Now, what zal je, at the end of the program, because I still have a few questions, by the way. What would your best advice for Aruba be when it comes to conservation of? Ik denk dat wat ik nu heb gezien en gehoord en de afgelopen jaren heb gezien, is van het kan beter. Okay. Het bewaren van erfgoed kan hier beter. Het kan beter georganiseerd worden en het kan onder betere omstandigheden. Maar als het nog moet gebeuren, kan je de juiste weg kiezen. Dus dat is dan ook weer mooi. En dan zeg ik van kies dan de meest efficiënte en volhoudbare weg. Probeer zoveel mogelijk samen te organiseren. En als je een oplossing zoekt, zoek dan een duurzame oplossing. Zoek het in duurzame energie. Zoek het in passieve depots, et cetera. Dus als je nog de keuze kan maken, maak dan de juiste keuze. En doe het beter. Het kan altijd beter. Het kan altijd beter. En het hoeft niet in één keer perfect te zijn. Ja. Je kan stappen ondernemen. En je hoeft niet in één keer volgend jaar een collectiecentrum te openen. Ja, het zou natuurlijk prachtig zijn. Maar het moet ook haalbaar zijn. Het moet ook smart haalbaar zijn. Dus, maar je kan wel een plan gaan maken om daar te komen. Je kan er ook iets moois maken. Je kan ook zeggen, ook in de regio van, kijk eens, Aruba, collectiecentrum, we staan op de kaart. Wij pakken het op deze manier aan. Het zou ook een mooi uithangbord zijn voor Aruba. Jij bent ook bereid om mensen bij te staan als wij misschien die input hebben, toch? Dus je bent ook altijd bereid om te helpen en om advies te geven. En bereid om nog meer vakanties op het eiland door te brengen. Kijk, dan mijn ultieme droom is natuurlijk een European Conservation Center. Die naam is ooit gekozen op Aruba neer te zetten. Okay. Ja, natuurlijk. Dan heb je het in één keer. En dan kom ik hier ook wel wonen natuurlijk. Nice. Maar dat is een ander verhaal. En daarnaast, je zegt het, maar ik doe dit inderdaad allemaal op dit moment in mijn vrije tijd. En we zijn ook een commercieel bedrijf. Als je onze hulp nodig hebt, dan kan dat. Je kan altijd contact met me opnemen, maar ergens houdt het dat dan op en dan moet ervoor betaald gaan worden. Natuurlijk. Ja, het is een commercieel bedrijf. Now, this part I did not tell you about. Every guest that comes to my show, I do 20 fast fact questions with them. It's mostly fun stuff, nothing too personal. I find it very interesting and important for people that are watching the show to get a more personal touch with the person that I'm talking with. But today I see that we've done the questions in Dutch. So, wordt het Nederlands. 20 vragen. Oké. Eerste vraag. Als je 1 woord kan gebruiken om Aruba te beschrijven, welk woord zou je gebruiken? Interessant. Oké, interessant. Oké, tweede vraag. Ben van Michael Jackson werd 50 jaar oud op 4 augustus deze jaar.
Denk je dat dit lied in de komende 50 jaren nog doorgedraaid wordt? Ja, natuurlijk. Oké. Derde vraag. Wat is het mooiste dat je gezien hebt in de erfgoedobjecten op Aruba? Oh, ik moet je zeggen, dan is het een locatie die ik de eerste keer heb gezien. En dat is de grot met de Indiaan tekeningen daarin. Daar wil ik deze keer nog een keertje naartoe gaan. Dat maakt het meeste indruk op. Nice. Ja. Oké. Als je een groot bedrag als cadeau krijgt, zeg maar 1 miljoen euro. Groot bedrag, zei je? Dat is groot, toch? Oh, oké. Is het niet groot? 1 miljoen euro? Nee, leven is duur in Nederland, laat ik het zo zeggen. Maar je moet kiezen tussen het kopen van een grote collectie of een lifetime van fantastische vakanties. Welke zul je kiezen? Een lifetime van fantastische vakanties. Ja? Oké. Hou je meer van zon, hitte of van sneeuw, koud? Zon, hitte. Echt? Als ik moet kiezen. Ja. Ik ben nog nooit op wintersport geweest. Oké. Maar in Nederland doet het koud en ja, winter, maar... Ja. Maar je kiest voor zon en hitte. Nou, als ik daar tussen die twee moet kiezen, dan kies ik voor zon en hitte en niet voor sneeuw en koud. Als mensen bij je aankloppen, waar willen ze dan vaak hulp bij? Wat een vraag. Luisterend oor? Ja? Ja. Oké. It's good to know. Naar welke band of artiest luister je wanneer je echt niet kan kiezen waar je naar wilt luisteren? Want je houdt van muziek. Ja. Aretha Franklin. Oh, wauw. Oké. Maar dat is... ik moest er laatst aan denken, want... Ja, dat is ze is een soort vriendin die meegaat. Oké. Ja. Heb je haar optreden van Nessun Dorma gezien? Ja, toch? Ja. Dat is heel mooi. Oké. En ze had ballen, zou ik maar zeggen, dat ze dat durfde. Want Pavarotti was niet beschikbaar. Exact. Ze was zo ingevallen. Ja. Hoor je meer van je honger of van je slaap? Wat zeg je? Hoor je meer van je honger Hoor je meer van je honger? of van slaap? So you answer more to your hunger or your sleepiness. Ik denk sleepiness. Oké. Als je je eigen naam mocht kiezen, wat zal die dan zijn en waarom? Ja, ik ben Frank, dus ik zou dan Frank kiezen. Ja. Oké. Als je een papegaai als huisdier had, wat zou je hem dan leren zeggen? Wat de hel? Ja, het eerste woord wat ik bedacht, ga ik dan niet zeggen. Maar dan moet er een... Ja, het was een papiamentswoord wat ik ooit een keer gehoord heb. Die kwam daar in mijn boven. Oké. Dus het was niet zo'n netjes woord. Gebeurt altijd met een Nederlander. Die eerste woorden zijn altijd scheldwoorden. Ja. I know. Nee. Oh, dat vind ik wel een mooie. Dat is... laatst kreeg ik hem door Jolanda geappt. I know. En als al geappt is, hoor ik het haar al zeggen. Dus dan doe ik de papegaai. Laat hij maar I know. I know. Oké. Wat voor beleg zit er op jouw ultieme broodje? Voor brood ben ik wel... doe maar chocoladepasta. Ja, oké. Als je de beste ter wereld zou kunnen zijn in iets, wat zou dat dan zijn? Het eerste, ja, ik heb geleerd dat je naar het eerste wat je opkomt moet zijn als het niet al te ordinair is. Mag niet twee dingen zijn? Nou ja, eigenlijk wel. Ja, ik hou dus ook ik hou erg van koken. Dus daar, als je het over creativiteit hebt, zit daar creativiteit van mij in. Ik vind het leuk om het smaken te componeren en zo. En als je het met een soort drive voor mijn professionaliteit hebt, is om de erfgoedsector wat meer volhoudbaar achter te laten. En dat is wel echt ook een drive dan dat het nu is. Ik hou van die woord, volhoudbaar. Ja. Wat is je favoriete kamer bij jou thuis?
als ik je vertel dat ik 2 kamers heb, dan is het in mini but. Ik ben nogal duurzaam in die zin. Ik wil zo dan de slaapkamer zeggen. Ja. Oké. Maar ik ben gewoon moe. Wat is het vreemdste dat je ooit hebt gegeten? Oeh. Ik heb ooit gezegd dat ik... ik heb krokodil. Echt? Ja, in Tsjechië nog eens een keertje. Krokodil. Ja. En in Tsjechië, oké. En Ja. how does it taste? Ja, het zoals Thai? Is zoals het ze echt Thai of altijd niet? zeggen van alle witte vleessoorten, het Als kip. smaakt als kip. Daar zat gewoon een saus overheen en dit was wit vlees. En het smaakt als kip? Was het Ja, niet naar Thai wit of zo? vlees. Nee, het was absoluut niet Thai. Nee, Oh, nee. oké. Nee. Heb je een geheim talent? En kun je het nu doen? Nee, ik kan niks. Nee. Geen geheim talent, Nee. oké. Wat wil je vroeger worden qua beroep? Ik heb een tekening van de kleuterschool. Die heb ik volgens mij nog ergens dat ik als ik mezelf als kok heb getekend. Dus een kok. Ja. By the way, voor het programma hadden we het over mustache. Hadden we het over gerechten. Arubaanse, Antilliaanse gerechten. En je kunt dat ook koken, toch? Ja. En sommige. er is één favoriete van je nicht? Nee, dat was zo van... ik heb ooit een recept genomen uit het kookboek van de huishoudschool. En dat is Galinha, gestoofd. Ik heb hem zelf omgebouwd. Dus nu heet hij Galinha di Ak, omdat mijn nichtje was 2 jaar. En zij noemde mij Ak in plaats van Frank. Dus het is kip op de manier van Frank. Ja. En heeft Jolanda het geproefd of niet? Ik heb het meerdere... Ik weet niet of ik het hier ooit wel eens gekookt heb. Misschien is het een suggestie voor... Ja, ik heb het wel op Curaçao gekookt. En ik kook het ook wel voor Nederlandse gasten. En het is, ik noem het Galinha di Ak, maar het is eigenlijk een samenstelsel van Antilliaanse gerechten. Oké. Wat zou je nog willen leren? Taal, instrument, sport? Oh, ik ben ooit met Chinees begonnen. En talen zijn interessant. Dus in die zin... Dus een taal, ja. Chinees. Oké. Welke vreemde taal zou je vloeiend willen spreken? Dan is het Chinees, toch? Of niet? Dan is het Chinees, als ik dat wil. Ja, ik ben nu natuurlijk op het eiland en dan denk je van... Ja, ik heb een paar woorden, papiaments. Dus ik zou het ook beter willen leren spreken eigenlijk. Oké. Wat is een andere woord voor synoniem? Ander woord, zelfde betekenis. Ja. Oké. Hoe wil je herinnerd worden? Oh, vergankelijkheid is wel een mooi ding. Sorry? Vergankelijkheid is wel een mooi ding. Oké. Moet ik herinnerd worden? Oké. Niet per se. Nou. Ik wil wel iets achterlaten. En als ik zo'n mooi gebouw van European Conservation Center kan achterlaten, dan vind ik dat mooi. Maar er hoeft geen stempel met Frank Kloppert op te staan. Oké. Now I'm wel gonna leave it. Well, een standbeeld. I'm gonna leave it to you to invite all of those that are watching to come this Wednesday to the University of Aruba. Ja. Dus iedereen die zin heeft om woensdagavond naar mijn verhaal te komen luisteren en er misschien wat te leren en op te steken, kom naar de universiteit. Bedankt, Frank. Alsjeblieft. Het was een plezier. Ja. And thank you for coming to Aruba on vacation. Thank you for choosing the island. Hopefully we see you back. Masha, dankie. Na ordo, danke na vo. E sei damit a conversação com nós estava com Frank Kloppert, que tem especial ribe isla, não somente para vakantie, pero dentro sua vakantie, ela toma tempo para por compartilhar com Aruba seu conhecimento, sua experiência e diferente maneira que segundo e ela provê na Holanda, que nós por conservar objetos, que nós por conservar herência material. Para assim nós por ter isso aqui para hopi tempo mais para outra geração que siga nós por conhecer hopi mais de nossa história e nossa história. Nós invitamos para ter Charanson Awo,
na Universidade de Aruba. Me que agradecer Yolanda Richardson e também Thais Franken que aconselhar-nos para Porting Frank dentro programa de AUE, para nos por invitadores que estão interessados para mais de conservação, de gerência, conservação de objeto não histórico, para assim hope mais geração por desfrutar dessa aqui, por conhecer nossa identidade, hope mais melhor. Então, invitar para Jaranson ou se não por atender na Universidade de Aruba, por comunicar com nós, para por o link de Zoom, para via Zoom também por atender essa aqui, por fazer pergunta não. Pois nós está recomendado para ter Jaranson. Nós que agradecemos por estar junto conosco AUE em outra edição número 106 de Nacasco Agent. Danke pela mensagem, danke pelo comentário. Desejando você bom semana ainda. Turcos bom semana aqui nós estamos em outra edição número 107 de Nacasco Agent, Jaranson ao Setor. Turcos bom, passa uma boa noite, forte abraço. Take care, all the best.